Mijn eerste beroep is ouders mee. Een goede wielrenner en een goede sportman, daar zei ik heug bij op. En ik was toen 15 en hij was 24 al. En bij de commando's geweest enzovoort. Dus je moest een vak leren, je moest klokkenmaker worden, zeker als ik. Vind je het nog altijd mooi werk? Ja, wordt wel gestopt na mijn 64ste of mijn 70ste. Zo. Nee, ik doe het al een jaar of 60, hè. Vanaf mijn 15e. Wat ben ik nou, 83. Dus. Ja, nee, dat kan ik niet uitleggen waarom je iets te... Nou ja, het is makkelijk werk, zittend werk. Maar ja, ik had het nog bij sport. Ik had bokst en ik had judo en turnd. Verklaart dat ik die poster hier onderdoor? Ja, waarschijnlijk wel. Ja. Ja, het grote voorbeeld, hè. Ollie has brought the crowd up with those punches. Maar je wien dus een boksende klokkenmaker. Nou ja, zo ongeveer. Maar ik schaats hier. Als je zittend werk, dan moet je daarnaast wat in beweging komen. Nou. Maar nou denk ik dan toch even bij dat boksen. Dan maak je je handen, dan maak je je voesten broeken. Ja, maar daar heb ik een handschoen omheen, hè. Dus die beschadig je net. En ze rekt me haast nooit, want ik heb langere jerm. Ik word dit langer. Ik ben 1,88 meter. Ja, nee, daar maakt niks aan. Ik kan nooit dat rutsen aan. Geen benen en ook geen jerm, geen vingers, nee. Het is nog een heel gevecht met zijn klok. Ja, jongen, onhandige dingen hier. Die uurwerkers zitten er vroeger oors in. Maar had dat letter. Antieke klokken van 100 jaar oud of 200 jaar oud. En dan had ze die uurwerken er oors inbouwd. En dan is het een gepiel van een andere wereld. Hij joh jou net gauw op. Nee, met een beetje geduld, hè. Ik heb wel geduld. Zo met Jim te praten, maar ik geduld heb. Dat zie ik in de rang uitskopt. Oh nee, dat maakt er net in, hè. Nou ja, ik wil geen ruzie maken met een oudbokser. Nee, beter van niet, nee. Dus misschien wat wakker ze sterk, maar... En wat jonger. Heb je wel eens een klok dwars door midden slaan? Nee, ik geduldig en dat had cirkels en dan zie ik de piel en dat wilt niet en dan denk ik, wat een knoei. Maar ja, dat is een antieke klok van 200 jaar oud en daar hebben ze wat een oorwerk, ja, dat oorwerk in zitten en dat werd wat een gepruts om dat erin te krijgen. Maar je kan altijd de rest bewaren. Ja, dan, nee, ik sla de boel net stik. En ik ben hier met de schijlen op de vloggen. Nee, ik ben mooi geduldig, want ik heb wel geduld. Zo.